Gene. Yürüme kapıyı yandı be. Yürüme kapıyı yandı. Kürdistan. Ocean, Indian Ocean. Kami yang memandu bau, sih. Het is zaterdag 15 oktober 2011. Ik hoop dat ik nog zo veel mooie reizen mag maken. Maar dan wel samen met Julien. She goes to the opera and stays wide awake. Yes, I do. That's why this lady is a tramp. She likes the green. Hier begint mijn zonnige dag in Melbourne. Dat is van de bus. Dat is de Big Market. Hier hebben ze alles, alles, alles. Eten. Dat is een hele net idee. Is dat dat trammetje dat gratis is? Nee, hè. Ik heb ze rood. Ah. Dit is de St. Patrickskerk in Melbourne.
Zie, het is hier al lentes, hè. Dat is een hoog hier in Melbourne. Schoon, hè? Dat is het huisje van James Cook. Zeggen ze. Je moet niet alles geloven wat ze zeggen, hè? Botanische tuin in Melbourne. Zoals ik al zei, dat is het huisje van James Cook. Die heeft hem bewoond. Ze zitten in een botanische tuin. Hier zijn ze nog aan het turnen, zo gezegd. En dat is een stukje van de skyline van Melbourne. Mooi weer. Mooie bomen, hè? Grote bomen. Dat is een Engels dorpje dat ze hebben aangelegd voor Engelsen die in Australië wonen, die highway zouden hebben. Naar Engeland, dat kan toch niet? Het is de sprookjesboom. Ik kan hier een sprookje vertellen van Julien en Bert, die elkaar zo graag zagen. En uiteindelijk zijn ze beide samen 100 jaar geworden. Ja. Inderdaad, en er wordt hier ook inderdaad op geroeid. Dus... Yarra River. Stature and the War of Remembrance. Het zijn allemaal duplicaten. Dit is van bovenop de Shrine of Remembrance. Prachtig op het dak. Melbourne. Ik zie hier zijn we binnengekomen, hè? De botanische tuin en de leeuw met de eeuwige vlam. Of Remembrance. Shrine of Remembrance. Voor alle soldaten van alle oorlogen Australiërs die hebben hier meegevochten. Dat
Het is een tribute to alle gestorven horses. Ze hebben in een bak gezet. De moderne gebouwen aan de linkerkant met Flinders Station ervoor. De Yarra rivier. Dus hier aan de linkerkant het grote uit, verder naar links toe, dan kom je terug aan het casino. Dus het casino waar we voorbij gereden zijn als we terugkwamen van de Penguin Parade. Bezig. Dit is Flinders Street Station. Het is inderdaad de Coalfield Club. Ja, Cup. Het is zaterdag vandaag, mensen moeten nu werken. En dan nu nog aan onze rechterkant, zelfs aan de linkerkant, St. Paul's Cathedral. En dat is uiteraard een Anglicaanse kerk, St. Patrick's. Hier heb ik in Kleisters tennis gespeeld. Hier is de center court. Hier heeft Kim Kleisters getennist. Deels aan de kustlijn niet zoveel meer hebben natuurlijk. Hè. Dit is in de Sint-Kilda baden. De zwembads en zo zit erin. Oh, en de mensen daar aan het vlieren zijn of aan het kuiten. Ik kan het niet zien, maar ik vermoed aan het vlieren, want daar hangt nogal stil. Dat is ter gelegenheid van de Grote Oorlog 1418. Erected by the citizens of Sint Kilda, in the honor of all from this city who served and. Dus die grote rode, rood met witte boot die jullie in de haven zien liggen op 9 uur, nu bijna 10 uur. Kom maar nog hoe ver, hè? Heet eens. Ja, ja, echt waar. Nice. Momenteel is hier een paardenwedstrijd. Ik sta hier in de bar van het Vive Hotel. Morgen vroeg vertrekken we naar de rots. En ze zien dat de ladingen en zo. Pakkozen. Een pakkozen van vroeger, hè? Flinders Street Station, dat is wel een trein. Hier is een grote trein, ding is. Complex. Okay.
jaren 90, dat zijn al die gaan eruit. Dus je hebt lekker juist geit, dat is Caesar salad. Is dat daar in die vitrine? Ik heb. Schone telken, hè. Het is met zo'n ding, hè. Binnen plots, dat ik in Amerika was. Lopes. En hier is mijn hotel. En het vijfde. Hier zit mijn kamerke en hier zit mijn panda. Schoon, hè? De grote hotel, hè? En dan... Oei. Hier zal ik weer zijn met mijn artikels. Het is hoe groot en nee. Dus voilà. Voilà, ik ben klaar. En we vertrekken ze beet met vlieg. Maar zeker naar de Uluru, voor de rots. En dan verlaten we Melbourne. Dag. Voilà, nu is het 6:30 's morgens. Nu gaan we de taxi van het Southern Cross treinstation. Het is zondag, daarom is er zo weinig volk. Wij verlaten Melbourne en wij trekken naar Uluru, naar de bakbak. Met deze vlieger gaan we naar alles springvliegen. Naar de rots.